Mooi jongens en meisjes. Jullie mogen je boeken dicht doen, in je vak doen. En dan nemen we het materiaal mee en dan gaan we naar buiten. Groep 6 heeft de rekentekening, groep 5 heeft het tafeldobbelspel en groep 4 heeft het bordspel met de minsommen. Wij binnen buiten dwalen mij een rekkenles. Dit is 74. Dit is 74. Dit is fout. 74. Dat is fout. Nee, dat is fout. Nou, dan ben er al een vakjes en dan staan de sommen in en die moest dan uittrekken en dan staan hier 72, maar tot en met 84 die met bruin. Goed zo, dames. Ben je met koud verhouden? Niet echt. Nee, niet echt. Valt wel mee. Maar je hebt de jassen aan die. Ja, anders. We dachten dat het we dachten dat het echt heel koud was hier buiten omdat het regende. Maar waarom net lekker in de klasse? Nou, we hebben natuurlijk een prachtige klasse, maar we hebben ook een prachtige natuur om ons heen. Een prachtige omjouwing. En samen met de ouderen van de band en met de leerkrachten hebben wij hier een prachtig buitenlokaal gekregen, zou je moest kennen. En wij vinden het heel wichtig dat band vanuit de natuur, vanuit hun eigen omjouwing leren kennen. En wat vinden jullie daarvan? Ik vind het wel leuk. Ja, ik vind het ook wel best leuk. Nou, ben dan juist dat ik praat volle hudden dan buiten. Dus dan is het buiten wat rustiger. Kijk, je alle vogels zien en jaren. Maar is je net koud in het t-shirt? Ja, wel een beetje. Maar komt dan wel een rek in je taal? Of is het stiekem hield het om die hinnen te zien? Nee, eigenlijk net. Eigenlijk kan ik buiten beter concentreren dan binnen. En wist ik hoe dat komt? Nou, omdat het hier wat rustiger is. Maar de natuur om die hennen. Als je gewoon ruikt, dan ruik je de natuur. Maar dan denk ik altijd in mijn hoofd, dan doe ik gewoon mijn ogen dicht, dan ruik ik. En dan denk ik ben gewoon in de hemel. Dan ruik ik gewoon een mooie lucht en gewoon lekker gas. Dus als jij hier buiten zit te rekenen, dan denk jij dat allemaal? Ja, eigenlijk wel een soort van. Dus eigenlijk de squallen kennen wel oudbrutsender en iedereen lekker naar boeken. Ja, dat soort niet zeggen. Wij zijn er heel wiers mee, maar natuurlijk is het ook mooi dat we binnen natuurlijk met de boeken ik leren kennen. Dan mag je hem wel komen met de blomkes. Ik smaar eindelijk haast helemaal, hè. Want ik zoek het altijd, in maart, april beginnen we wat op te, maar er zitten rond de wen. Ja, dan stil ergens in de kranten dat we dus wel smarren moesten. Ik denk, ja, maar wat maakt nou weer? Dus ik denk, nou, maar geef maar eens even. Ja, die krant had me een beetje bang maken, of bang. Maar die hoedkanker is natuurlijk dan net leuk. En nou, zien we er wat, maar de natuur wat we ontwang kennen. Mag ik nog ophouden? Of Ja, mag ik ja? niet? Mij wel ophouden. Mag ik ophouden? Ja, wel. Binnen jouw zelf een beetje alternatief? Wat bedoel jij daarmee? Alternatief? Nou, alternatief weet ik niet, maar wel bewust. Bewust van wat eet ik, wat gebruik ik. Dit is een verkoelende spray, wat het was. Ik had het zelf nog net geprobeerd, maar... En waar is dat goed voor? Nou,
zoals ze zei, moet het goed wezen voor als je een beetje verbaan binnen. Maar ze zei het is echt goed voor opvliegers. Dus dan ga ik daar nog geen les van. Maar... Ga je wat les van opvliegers? Nou, soms wel, hè. Op het heden net, maar het gaat nou best. Maar in het begin van het jaar werd het verschrikkelijk. Zoveel opvliegers. Explosies. Dus je kunt wel verkoelende spray gebruiken? Zeker, zeker. Dit komt heel goed van pas. Het gaat hier een beetje... Nou, ik ben zelf... Alles door de tafel in. Zonde van een mooi spray. Ja, wat zonde. Nou, ik ben zelf wel bezig met wat zelf ik dingen meidje. Zoals bijvoorbeeld wasmiddel. Zelf meidje. Dus, en dit hier ik nog nooit zelf dienen. Dus ik vind het mij heel erg leuk om dat eens een keer te doen en mij te meidje. En ja, hoe maak je dat meidje en weer van? Dus wasmiddel, verkoelende spray. Ja. Wat komt er nou? Nou, dat is de zonnebrandcrème. Nog even roeren, Tjeske. Ja. Zal ik zo doorgaan met lepeltjes? Ja, ze mogen het ook zelf doen. Dat is net wat jullie willen. Ja, ik ben zo mooi bezig. Oh, je bent Ik wil bezig. het zelf ook doen. Want we komen hier eigenlijk om het zelf te doen. Ja. Maar ja. Wat met er al in? Nou, die is een volle op zich. Kokosolie. Ja, de goudsbloem, glycerine en lavendel. Het is wel een beetje een liedspotje, hè? Ja, een lietstakje. Je had er ruzie mee, of niet? Ja. En hoe lang denk je jou je mooi smaden te kennen? Nou ja, zeg. Ik weet niet, het zal iets langer dan een weekje houdbaar. Dit was iets langer houdbaar, hè? Nou ja, als het een beetje zonnig is, je moet vaak smeren, hè? De beschermingsfactor is niet heel hoog. Nou, dus ik denk ook met een paar weekjes op. Dat denk ik wel. Ja.